Hallo, weer welkom voor een nieuwe workout. De workout van 2 april. Waarbij het onderverdeeld is in 2 blokken. Inverted burpees. Dat geldt voor iedereen, althans om te proberen. Laat straks zien hoe het is en ook hoe de aanpassing daarvoor is. Dan hebben we een MRAP van 14 minuten. Dus zoveel mogelijk rondes en herhalingen maken. Van als je materialen hebt. 20 kettlebell high pulls, 16 one arm dumbbell hang, clean and jerk, 8 ring dips of dips. Laat het even zien hoe je hem aan kan passen. Heb je helemaal geen materiaal bij de hand of wil je juist een bodyweight training doen, dan is de andere MRAP 14 minuten ook, 40 mountain climbers, 8 burpee broad jumps, dus dat is met een burpee maken met springen, 8 push-ups en dan ook zoveel mogelijk rondes in die 14 minuten. Dus even terug gaan naar de inverted burpees. We hebben al een reverse burpee gehad, dat was een achterwaarts op je rug dat je kon staan. Dit is gecombineerd met een handstand. En dit gaat voor kwaliteit, het gaat niet om de snelheid. Als ik omhoog kon staan, achterwaarts, kom ik met mijn linkerbeen omhoog, omdat mijn rechter knie niet helemaal toelaat in de goede buiging. Dus het is, we gaan achterwaarts, gaan naar de grond, omhoog en staan. En dan ga je vervolgens naar een handstand uitstrekken, goed je hoofd tussen je schouders en je komt weer terug. Dat is step 1. We doen in ieder geval 3 sets van 3 tot 5 reps. Aanpassing, geef je dat achterwaarts, mag je hem ook rollen. Geef je dan gebruik van je handen en als het niet lukt om te staan, gebruik je handen om hier te komen staan. Je mag als het niet lukt naar een handstand, dan ga je blijf even in een pijk staan voor 5 tellen en dan ga je weer naar een handstand. Kijk, dan maak je wel de handstand, maar dan kan je hem een beetje in aanpassen. Vind je dat sowieso nog lastig om achterwaarts te rollen? Doe dan een gewone burpee en vervolgens ook een dip op je teen staan, dus de schouders boven je handen. 5 tellen tot je staat. Voor de senioren mogen we een down and up doen. Dus wel achterwaarts stappen, komen staan en die gaan we deze houding 5 tellen vasthouden, dat is 1 herhaling, dus dat is voor de senior. Dan, als je dit hebt gedaan, gaan we naar de MRAP, 20 kettlebell high pulls. Als je een kettlebell hebt, dan is het strekking ellebogen hoog. Ik heb wel eens aan mij gezegd, je duwt hem weer terug naar de two-arm swing. Heup goed naar achteren en je maakt deze strekking heel aanspannen. Ik heb er dan high pulls. Oké, dan gaan we naar de dumbbell hang clean and jerk. De dumbbell is vanaf de grond. Je mag een power clean maken. Jerk en weer terug. Is de jerk lastiger, is dat onderduiken en dan doe je een press of een strip press. Achterrechts. Links. Vervolgens heb je 8 ringdips. Heb je ringen thuis? Dan kan je het in de ringen doen. Heb je die niet? Dan kan je het op een bankje doen, of op een stoel, of een bank. Handen naast je heup. Het is te lastig als je benen bijna gestrekt zijn in je heup. Recht naar beneden en omhoog. Dat is wat zwaar. Voeten dichterbij. Heel wat verzwaren. Dan kan je het eventueel en je been van de grond houden. Dat zijn in ieder geval 8 dips. Dat zie je met materiaal. Heb je nou geen kettlebell, dan kan je hem ook eventueel doen bijvoorbeeld een dumbbell. En zo zou je dat ook kunnen doen met een ander voorwerp wat je in gewicht naar die positie kan brengen. En heb je geen dumbbell bij de hand, dan kan je dit ook aanpassen naar een andere beweging. Heb je een stang, dan doe je de system clean and jerks met de barbell. Dan gaan we naar de bodyweight. Mountain climbers. Knieën recht naar voren, dit is 1, 2, 3, 4. Dat je er 40 hebt. Voor de ouderen, dat die leg ik straks even uit. 8 burpee broad jumps. Burpee maken, bijspringen, naar voren springen op de plek. Weer een burpee maken, dit zijn er 2, tot je er 8 hebt gehad. Dus je kan er 4 heen en 4 terug doen. En dan vervolgens 8 push-ups.
vanaf de knieën. Of op een bank in. Of tegen de muur. Voor de ouderen van ons, senioren, mountainclimbers. Bij een muur. En dan bijvoorbeeld 1, 2, 3, 4, 6 tot je 40 hebt. Burpee broad jumps. Gewoon de down and up doen. Dus niet de springen erbij. Achteruit stappen. Strekken. En de push-ups bij een muur. Gaan staan. Of op de leuning van een bank als een zitting klaar is. Daar push-ups doen. Dus dat is voor de senioren. Dit is in ieder geval ook voor de keuze voor de tieners en voor de anderen. Dus maak de keuze tussen de of gewicht of body. Succes weer met deze en tot 3 april.